Uiteindelijk wienen 8 jongens van tussen de 13 en 16 jaar slachtoffer van de zo'n 20-jarige man die tek actief in Haas als jeugdtrainer. Hij liet de jongens bij hem thuis over hem heen rennen en helle daar seksueel genot uit. Somtijden kregen de banken cadeautjes, liek als computerspultjes. Ik filmen en fotografeerde de handelings. Het misbruik vond plaats tussen 2006 en 2011. Verdachten kregen zijn slachtoffers zover door een verzonnen verhaal over een wedstrijd op het internet. Door de bizarre combinatie van seksuele handelingen heeft verdachte op grove wijze inbreuk gemaakt op de seksuele integriteit en het zelfbeschikkingsrecht van deze minderjarigen. Dat zij deze handelingen onvrijwillig ondergingen blijkt uit de videobeelden. 2 weken geleden waard 3 cel waarvan een jellier onder betingst eerske. De advocaat van de Hazer bepleitte toen nog vrijspraak omdat de man geen kweer in zijn handelingen zag en het net als ontucht belibben. De rechtbank wil daar niet van weten. Zo is het 3 cel waarvan 1 jaar onder betingst op. De man is nevens de rechtbank een pedoseksuele masochist. Zijn intellect lijkt beneden gemiddeld. Hij is sociaal onhandig en teruggetrokken. Zijn seksuele ontwikkeling is laat gestart en hij heeft nooit een relatie gehad. Hij weet niet wat normale seksualiteit is. Hij wordt ook verminderd toerekeningsvatbaar geacht door de rechtbank. Jonken de zelfstraf met de Hazer ook nog behandelen worden in een forensisch-psychiatrische kliniek.